euch alle. Das sind ons Mars, van der was November, de 22e. Dat is Plautdietsch. Dit zijn gedankens uit Gottes woord met mij, Mr. John Peters. We zijn zeer dankbaar voor horchen hier bij radio, over internet en ook later over YouTube. Over radio 1250, KIKZ AM radio. En over internet www.kikzksem.com. En later over YouTube op mijn channel. Both three. His great love, he picked me up, set my feet on a sturdy rock. Out of his great love, I've learned the meaning of salvation. Out of his great love. Amen. Så var en klein beetje ware holen van het Philippa. Entschuldige. Alright, de computer is uitgesteld om het fresh speel. Philippa hadden we ons gevierd van Paulus en Silas, waar zij uitgestapt werden. En wat hadden zij gedaan? Ze hadden bloß een jaar gehalten, gezond worden, van de bij eerste wat NRB'er. Nu hadden zij dat verdienst van de Wirtslied voorgenomen. En er staat dat de Wirtslied zich vrijen, dat hier is een zuil vrij geworden van de besessenheid van de bij eerste. Leiden deze Wirtslied, Paulus en Silas aanstaan, voor verdienst verdorben. Is het niet wondervol, want het Evangelium en mensen verdienst verdorft? Gott will immer beter für uns, nicht schlechter. Diese Lied hadden ze Gott vragen, wat is die Willen voor ons, wat is die Ziel? Dus je veel wat beter dat en hem jou uitlassen naar de verkeiten zum Wohlsein für andere, nicht so? Aber diese harken nicht nur Gott in der Stamm und leiten Paulus und Silas anstarten. Wir Paulus und Silas dann die mutlos, sie hatten ja auch was Gutes getan, ne? Und no, sie singen, sie preisen Gott und Gott erbarmt sich, schickt in ihr Beben, ging die Gefängnis deren op en nu dacht de wacht zo, deze gevangenis en alle wacht, die waren mijn leven van mijn vaderen. En dat weer straf, want een wachter en gevangene verloor, dan weer het opteen, dan moest de gevangene zijn leven geven. Entschuldige, de wachter moest dan zijn leven geven. En zo is eruit om zichzelf het leven nemen en Paulus schrijft dat niet, we zijn alle hier, die heel juist had geschaft, niet, dat had je arbeid en dat is er hart en plicht eigenlijk gezegd, wer weet. En deze is überrascht, kniet zich voor Paulus en Silas en heeft de wichtigste vrouw im leven. De wichtigste vrouw im leven is niet, wo zijn we gemeend, wo zijn getauft, met wem wordt je bevrijen, welke kinderen wij gaan. Dat zijn alles wichtige vrouwen, maar dat is niet de wichtigste vrouw. De wichtigste vrouw is krak wat is wacht hier vroeg in de apostelgeschichte als 18, dat is, bruider, wat moet ik doen om het eeuwige leven te gaan? Er zijn dus twee steden waar die hangen, dat eeuwige leven en de eeuwige dood. En zo Paulus zegt, de beste antwoord wat ik geef, en de antwoord wie ook niet, oh die moet starten daar bij je mind zijn, of die moet eerst maar zo en zoveel geld geven, of die moet eerst, hij zegt niet meer die moet eerst buiten doen. Hij zegt bloos, blijf aan den Herrn Jezus, nou worden du in die huis seilig. En dus mens had voets de arbeid van de buise, of de werken van de buise. Wo weer te zijn, wat hij nam Paulus en Silas in zijn huis, hij was je aan de wunden rein, wat hij de nooit doen had, hij had die verpitcht. En was er rein, je kunt met het zien, je kunt eten. En het ganze huis, hier dan het evangelium van Jezus Christus. Wat is het evangelium van Jezus Christus? Dat eigenlijk nu weer hoopningsloos verloren. De wereld heeft veel in heiland. God schickt zijn einzige zin, voor ons leven, voor ons sterven. En voor ons opstaan. En wer nu aan dat blijft en wer het aanneemt, dat is een kind Gottes, Johannes 1,12. En zo dat is wat hij den oven hielden. En dan zegt hij dat de wachter en zijn ganze huis nam dat aan en werden van de wieder Christen. Wo passiert dat? Dat passiert in de stad Philippi, oder Philippi, wat we vielleicht op Deutsch zijn. En zo kwam van de aanvang met het boek Philippa. Wegen viele van de boodschappen in de Philippa-boek, die richt zich een beetje zo naar Weihnachten. Besonders Philippa 2. Aber von der will ich eine Anleitung merken zu das Philippa-Brief. Ich rede laatst von, ich würde vielleicht die erste und zweite Samuel-Brief anfangen, aber ich glaube, wir können bei Weihnachten vielleicht fertig sein mit dem Philippa-Brief. Und dann wollen wir vielleicht in das neue Jahr, an das 26, mit dem Samuel-Bücher anfangen.
So, der will und wir leben in das Anleitung gehabt, nicht so? Das wollte ich nicht denken, da. Und so ein klein bisschen eine Anleitung für den Philippa-Brief von der Morris. Die Stadt Philippi, oder Philippi, dort wie eine römische Stadt. Caesar Augustus, der hat hier ein großer Krieg gewonnen. Nu hat hij duizenden en duizenden van zijn soldaten door geschickt, veterans würde wir sein, wat al alle worden werden. Nu hat hij die hier geschickt, um diese Stadt abbauen und gerade merken. Und das wird eine Stadt von Frieden, die wir ein ferner, breiter Weg, was da ging, von der würde wir sein, vielleicht ein Interstate. Und Paulus kommt hier einen Tag an, auf seine Missionsreise und fängt dann eine Gruppe Frühers, was beim Riefer Bibelstunde haben, die Gebetsstunde würde wir sein. Hij deed zich aan die aan en ze luden hem aan zum het Evangelium brengen. En dan vangt de kerk in Philippi aan. Paulus had een grote lief voor de Philippi kerk. En nu als Paulus deze brief schreef naar de Philippa, dan is hij in gevangenis. Hij wil niet in gevangenis voor gwaardelijk zijn, voor irgendwie stelen, naar de misbruiken. Hij wil in gevangenis voor het Evangelium bieden. De römische Regierung sieht, dass der Kaiser, der Präsident, dort wie Gott. Paulus sagt, nee, Jesus Christus, der ist was ein Gott, und sie sehen Jesus Christus, hat uns angewiesen. Und dort wir die Römer im Stich. Sie bleiben, dass wir sogar eine Abrühr gegen ihr Regierungssystem. Und so Paulus wie eingestellt worden, nicht bloß von den Römer, aber auch von den jüdischen Kirchenleiter zu der Zeit, wo dort im Stich wir. Sie haben ja diesen Jesus abgeräumt, sie haben ja gekriegt, wo wir denn nun waren, wo wir sind, nicht so? Und so Paulus wie im Gefängnis für dort. Und schrift er die Philippa in Brief. Und die Botschaft von Philippa ist immer Fried, Lutscheingung, sie schafft dich, hab Fried. So nu will ich nicht mehr denken, wo wir Paulus das heute schreibt, hingesprochen, vielleicht sogar mit Käden vorgebunden, vielleicht hat er die Käden, das er geschrieben hat. Aber hij weer vast. En hij schriftte deze lied in Philippa dat zij zouden schaftig zijn. Denk er maar aan. Dit is Paulus in gevangenis. Aber Paulus wie immer rijdt om leven en Paulus wie immer rijdt om sterben. Dat wil ik nog helemaal zijn. Paulus wie immer rijdt om leven, Paulus wie immer rijdt om sterben. Hij zegt, wanneer ik leef, heb ik gewonnen, wanneer ik sterf, heb ik ook gewonnen. Dat valt mij dan bij als hier in deze vader die mij zegt dat ik wat bloed kreeg. En ze wissen niet als ik wil in de werk leven. Dat 30 jaar. En dan zeg ik zu mijn vrouw, wanneer ik gewend over deze kreeg, dan heb ik gewonnen. En wanneer de kreeg gewend, dan heb ik waar gewonnen. En dan zeg ik bij Jezus. So wie kan ik verspelen in het leven? En dat is wat Paulus hier schrijft. Paulus schrijft deze Philippa een brief dat ik bang mij niet kunt. En deze Philippa had nam een geschenk gegeven. Door Plautdietsch. En nu schrijft Paulus deze een dankschijnbrief. En zo deze Philippa, die hadden niet van Paulus vergeten. Ik kijk wat je aan kunt te denken, deze is in gevangenis, wie willen niks met hen te doen gaan, op einmal worden ze ons nog aanstappen. Maar de Philippa, die hadden Paulus leid bewezen. Wenn ik toen denk, dan denk ik zo, Paulus wordt vielleicht fertig gewundert haben, oder gedacht haben, hij wil een vrij te zijn, hij wil een meer kerken te gründen. Zijn roep, wie het een kerken gründen, manche Herren. Nicht so sehr manche Juden, aber manche Herren. Der Herren hat das Evangelium bringen. Und Paulus hat vielleicht so gedacht, nie seid ich hier im Gefängnis. Ich kann gleich Kirchen gründen, aber weißt du was? Ich kann den Brief schreiben. Und er hat nicht viel verdient. Paulus hat vielleicht in seinem Leben Dutzende gehalten, sich zu bekehren, nicht so? Wenn er früher von einem Staat in den anderen die Kirchen gründen. Aber wieviel könnt ihr reden mit seinem Brief? Sei bereit für die Antwort? Billionen. Because nu voor 2000 jaar hebben we Paulus in een brief geschreven. Vielleicht heeft Gott dat so gewollt, dat nu wird Paulus ein bisschen nicht bloß eine Ruhezeit haben, um sich vererben, aber er wird vielleicht Zeit haben, wenn er wie im Gefängnis. Würde nicht scheinen, aber Paulus wie gehorsam und schreibt Brief zu all die Kirchen, wo er was wir. Und dann sieht er, dass die Kirchen sie sollen den Brief wieder schicken. Nu kann ich nicht lesen. Und so, weißt du, was mir dann beifällt? Wie weit entfernt euch und was von den Umständen wir sind, oder warum wir in den Umständen sind. Aber Gott weiß, warum du bist, wo du bist. Vielleicht geht dir das schlecht, vielleicht hast du einen schweren Zeit. Gott, der immer, alles was er tut, ist von uns gut. Alle Dinge dienen zum Guten, denen die Gott lieb haben, sagt Römer, Kapitel 8, 28.
En zo, Paulus heeft hij ook gewonnen. Waarom is eigenlijk in gevangenis? Maar God wist dat Paulus wilde dan een brief schrijven. En die brief lezen en die van deel naar hem. En wie kan ervan leren. En wie kan zijn waar het leven geleefd moet. Dit christelijke leven, niet zo? En zo, valt me bij van wat ik maar eenmaal lezen deed. En die schrijver die zegt als dit. Dat veel van ons lijken puzzles op te stellen. So wie merken die doos op, schaden die biet op en dashen op. Ik leg hem maar die kleren weg, dat ik dit zijn kan. En ik leg hem maar met de eiken aan te vangen, dat die kanten zou zijn, zodat het vreemd is, niet zo. En zo, dan hebben we die doos door, en die doos die je te zijn. En dan kijken we naar die doos, oké, hier moet de rode gaan, hier moet dat en dat gaan. Hier is de laaf, hier is het gras. Kan we dat beeld zijn, niet zo? Dan stellen we een puzzel toe. Veel van jullie lijken puzzels toe te stellen. Nou, dat is ook wat fijn. Dat is een goede tijdverdrijf. Dat is een fijne tijd wat familie kan ook doen en spazieren en puzzel toe stellen. Maar weet je wat dat christelijke leven is? Ik en du, we zijn een beet van dat puzzel. En we hebben niet die doos. Niet dat God ons doet aan hoe hij ons aan wil. En wie heeft die doos? Hij zelfs. God heeft die doos, God heeft het beeld voor zich. En die zijn een beet. En we merken dat beeld voor zich. Nu weten we dat we zijn in Gods plan. Gods grote plan. En wat is zijn plan? Dat niet einer verloren gaat, dat ze alle tot de zaligheid komen. En zo, Paulus wie hier een beet van het puzzel. En God brukt dan hem een brief schrijven. In dit geval te de Philippa. En zegt te de Philippa, laat schijn gaan. Ziet vrijval. Ziet schaftig. Weet je hoeveel mal Paulus dat hier zegt? Hij zegt het hier 12 mal dat zij zullen schaftig zijn. Dat is interessant, dus eine steht in kapitel 4, wo hij 2 mumpjes denken halten dat ze zullen op hier met strijden. So, die houdt niet zoveel vrij. In Philippa werden mumpjes vielleicht, dat houdt met een groep mumpjes aangevangen. So, vielleicht zijn die hier en daar een leiderschap geweest, oder haben vielleicht een ambt gehad. En die sagt Paulus te 2 mumpjes in Philippa 4:2, ze zullen zich niet strijden. Ze zullen liever vrijheid hebben, toepschaffen, zich einig zijn. Deze Philippa, die waren 3 geweest te Paulus, en Paulus schreef een brief 3. Philippa 2, dat kan een beetje zo zijn als een Weihnachtskapitel. Dat zegt waar Jezus naar boven kwam, leidt de herrlijkheid daar, en leeft hier in Demuut en leeft voor mij en die. We hebben er wat aan denken. Paulus, God heeft Paulus gebruikt om brief te schrijven, hoe hij veel meer mensen erreichen kan, als te voet gaan van een stad naar de andere en kijken erin. Wenn Paulus hier een beet van een puzzel, een beet, en den waar vielleicht du hij zat, en die waar vielleicht hier hij zat, denk aan dat God heeft het beeld, God heeft het beeld, God heeft een volle plan, en die zijn beter van een puzzel. En ik heb ook een vrede leven, ook in de vrede, wat Philippa van reden deed. So nu zum Schluss. Philippa is een brief dat heeft ons denken houden wat God dat gekost heeft ons te raden. Wenn Jezus kwam naar af, wenn we kunnen niet naar hek komen aan. De zin kon niet im Himmel nemen. So nu kwam de Heiland naar af naar de zinder en betoelde de zin voor mij en die. En dat was trainen voeder en hij is door naar hem draag. Hij deed door verbed voor mij en die, waar we ons verstoppen, waar we zingen, waar we veel maken. En zegt Jezus, dat is mijn kind. Jullie heeft zich verstorven, maar mijn bloed betoelt dat alle. En dan is de voeder tevreden gesteld. Dat is wat de boodschap van Philippa is. Dat is niet een wondervolle boodschap. Ik wil sluiten met deze gedanken. Dat du is gerecht, dus barmherzigheid en dus genade. En dat zijn we in deze Philippa brief. Dat gerecht zegt, dat ik en du haben den dood verdient. Jeder einer hat den dood verdient, en jeder einer hat gesündigt. Dat is gerecht. Met de barmherzigheid, wat God ons wijzen deed, dat is dat hij ja van ons weniger als we verdiend hebben. Wat we dat wel, we hadden den dood verdient, so nu nam hij den dood op zich en betoelde voor, dat we barmherzigheid. Genade is, dat wat we niet meer verdiend hebben, dat geeft hij ons. Dat is de Erlösung, zijn zin, vrede en vrede, dat de zon opkomt, dat het regent, so wieder en so wieder. De schijne hemel, dat is alle genade, mijn vriend. En ik wil besluiten met deze gedanken. Kijken dan, hoe groot die zin is, mijn vriend. De genade is immer gratis. Als die zin hier, dan is de genade hier. Als die zin hier, dan is de genade hier. En ik wil met mijn hang hier wijzen, hekken en hekken, kan dat über video zijn.
krijgen dan wel groot in de zin, dat mijn vriend. Dat je nu dat aan de hecher. Jemand denkt ik zo, ik had het te grof gemerkt. Ik zijn hier even de lofwal en design. Dat je nu dat is voor die ook. Neem dat aan in Jezus' naam en gaan we weer met dit programma.